man is 77 en de poetst uw geer. Bij de dochter. Niet hoe ze door de zaak. Als we. Maar niet zo dat je niet van poetsen haalt of valt. Nou, nee, dat doe ik zelf ook. Doet je hem de groeten, hè? Doe ik je. Ja? Ja. Ik zei dat wel een keer. Ja, dat is goed. Hoi, hè? Ja, eigenlijk, want van de 77-jarige poetsende meneer gaan we naar de buren, want dit zussen overal tegenwoordig, hè? Op dit moment, geslaagde kindjes. En dan hangen we de rugzak en de schooltas aan de, nou ja, in dit geval niet aan de willige, maar aan de vlaggenpool. Maar de Amerikaanse vlag, dat interesseert me dan wel. Want ook de namen op de bordjes doen niet echt Amerikaans aan. En we zitten ook niet in Amerika met een C, dus daar kan het ook niet in liggen. Kijk, een goede ochtend. Goeiedag. Bas van der Zwaan, L1 programma onderweg. Wij zoeken de dubbele vlag. Ja. En we worden zo beneden, want de beurs doet gegooid met vlaggen en schooltassen op dit moment. Ik denk normaal geen Amerikaanse vlag tussen. Nee. Zou je het geen met ons willen delen van waar de Amerikaanse vlag, want deze namen, ik neem aan dat je Wilfred ziet. Dat ben ik, ja. Maar dit is ook niet echt Amerikaans, hè? Nee, helemaal niet. Nee. Helemaal niet. Nee. De dochter die vertrekt van de morgen naar Amerika toe van Jurken. Dat is dezelfde dochter waar ook de geslaagde vlag... Ja. Dat is die dochter, ja. Een jaar. Een schooljaar, ja. Een jaar high school gaat die doen. Is die er? Die is er, ja. Zullen we ze eventueel mogen spreken? Ja, zeker. Ja? Hier, buiten of binnen? Ja, weet ik, mogen we binnenkomen? Ja, natuurlijk. Jongens, Binnen. dit is toch wel echt onvervalste Limburgse gastvrijheid. Kom binnen, kom In Kessel. Denk dat ze het denkt. Ja? Ah. Gaan ze hem of niet? Ja. Ah, meetje. Ah. Ik huur net van die vader. Oh, maar ik heb geen make-up op. Nee. Och, man. Nee. Jawel. Fijn. Hi. Bas. Zie je dat? Van L1. Seda. Wat een prachtige naam trouwens. Pap, wie ziet je op de naam Seda gekomen? Nou, in de tijd dat Seda geboren is, was er een tennister hier in Nederland die goed presteerde. En die heet Seda Noorlander. Oh, verrek, ja. Ja. En ziet je nogal van de tennis dan? Nou, niet zozeer, nee, maar we vonden dat wel een schone naam toen. Ze waren nogal dug in het niet, Seda Noorlander. Dus vandaar dat we bij de naam terecht zijn gekomen. Wat grappig. Ja, dat is zeker grappig, ja. Ja. Nou ja, dan hebben we allebei namelijk een kind wat een tennisnaam heet. Want heb je ook? Ja, we hebben een Maatstoes. Ah, van Wielander. Van het programma Gameset en Mats. Seda, best een beetje... Ik dacht, ik schakel wel even terug naar pap. Hem even een beetje, best wel dicht, even aan het idee te laten wennen. Die vader maakt net de deur open. En, wat bleef? Zeg ik schrok ook. Ja, hij schrok ook. Maar ik moet zeggen, goed herstel pap. Ja, oké. Maar hij vertelde namelijk, die is geslaagd. Proficiat. Dankjewel. Ik geef dich nog een keer een eindje. Dankjewel. Maar dat is tegen een schooljaar, over een mond, naar Amerika geweest. Ja, klopt En inderdaad. dan kon ik ervan uit dat het niet het kerkdorp van de gemeente Horst aan de Maas is. maar Nee. wat ga je ze doen? Ik ga naar Amerika. Ja, oké. Ja, zover horen we. Ja. Maar wat ga je ze er doen, Seda? Vertel. Ik ga naar een high school, naar een middelbare school. Maar waarom? Omdat dat hoe die Ja. films altijd zo leuk en romantisch overkomen? Nee, Of- mam kwam er 2 jaar geleden eigenlijk maar als een grapje. Ik noemde dat gaat serieus doen, dus toen ben ik de informatie over gaan zoeken en zo. En zo is dat eigenlijk gekomen. Heb ze enig idee wat er op de gaaf komt? Nou, nog niet. Maar dat zien we vanzelf. Hoe is het met die Engels? Nou, dat zit wel goed. Dat zit wel goed? Ja? Ja. En dan ga je ze door... Maar ga je ze dan ook... Waar ga je ze wonen? In de staat Tennessee. Oké. 3 kwartier af van Nashville. Oh ja, daar hebben ze natuurlijk wel... Ja, Nashville en Memphis, hè? Elvis. Ga je ze dan ook nog naar Graceland? Of, Weet niet, zie ik dan wel. Want ik kom in een gastgezin, dus het ligt er ook een beetje aan van wat hun plannen zien om in het weekend bijvoorbeeld een keer te doen. Hebben ze al gesproken, die mensen? Ja, Ja? al heel veel. Op Skype of wie heet Ja. dat? Ja? Wie Ja. heten ze?
Ashley en Carl. Carl en Ashley. En zien die ook een beetje van die leeftijd dan? Ja, de ooiers zien rond de 30 en de kinderen zien 9, 4 en 2. Oh. Dus dan wordt ze ook een soort van leuke Grote zus. een grote zus? Of een grote zus. Ja, dat is wel de bedoeling hier. Wat leuk. Vindt ze dat trouwens leuk? Ja, Kleine keileuk. kindjes. Ja. En die mensen hebben een groot hoes, want in Amerika hebben ze over het algemeen wel redelijk... Dat valt op zich om mij. Oh, Ja. Maar Ze wonen in een boeteweek. Ja. En dus hebben we wel heel veel ruimte. Met dieren en Ja, heel veel motoren. want dat ga ik ook al. Ja? Ja, en die hebben van die quads, daar was het mij rieën. Leuk. Dat zit wel goed. En dat het school dat geregeld, dat gastgezin? Nee, ik heb mezelf in een organisatie aangemeld. En door mij ben ik dus in contact gekomen en die hebben me heel goed opgevangen en zo. En dan alles wat er geregeld moest worden. Toen moest ik zelf een brief opstellen aan mijn toekomstige gastgezin. En dan kom ik zeg maar op een site. En ik ken allemaal gastgezinnen, ik ken allemaal die brieven lezen van mensen over de hele wereld die in Amerika ook willen gaan wonen, hetzelfde wat ik ga doen. En zo weer een beetje gematcht aan een gastgezin als ze dezelfde interesses hebben en zo. Wat ik heel leuk vind. En daar stonden toevallig ook de quads tussen. Nee, dat stond niet in mijn brief. Wat stond er wel in? Bijvoorbeeld die interesses. Oh, ja, dat ik hier familieactiviteiten doe. En ja, hier met familie ben en bijvoorbeeld een over en toes op de bank of zo film kijken. Met z'n allen? Met z'n allen. Met z'n viertjes? Ja, of Ook ja. ja, zo'n dingen bijvoorbeeld. Ja, dit is al even geleden dat we dit brief hebben geschreven, Maar dus wat- ik weet dan helemaal precies wat erin staat. Maar- Dat is wel 2 jaar geleden, want het is eigenlijk vorig jaar zijn gegaan. Ja. En omdat het toen niet is geslaagd, hebben we dat gecanceld. Ja. Ze hebben een jurk uitgesteld. En nu is het weer terug op die site geplaatst. En heeft een Amerikaans gezin hem geaccepteerd. En dat is de eerste stap, de acceptatie door een Amerikaans gezin dan. En dan gaan ze kijken van, zit er een school in de buurt die een exchange student wil aannemen. Want ja, niet iedere school uit heeft. En toen hebben we een match. En toen kreeg ik het laatste januari kreeg ik het bericht van de Nederlandse organisatie dan van, we hebben een acceptatie. Oh, leuk. Dus de geest. Hij sticht, want Virgil, welke opleiding heeft ze gedaan trouwens? HAVO. HAVO. Waar is dat voor dicht balen dat ze, nadat ze dan Virgil niet was geslaagd, dat ze ook niet naar Amerika mocht? Of was dat ook een beetje die eigen beslissing? Nou, we waren zeg maar net toen in januari begonnen met het ganse project. Dus het was al een beetje zo van, het gaat wel heel snel. En toen ik te huren kreeg dat ik niet geslaagd was, had ik ook nog geen gastgezin. Dus dan voelde het ook nog niet zo echt. Dus ik baalde wel dat ik niet kon schoon. Maar aan de andere kant dacht ik, als ik nou een jaar over doe, heb ik waarschijnlijk eerder een gastgezin. Kan ik al gans kennis met die gaan maken. Kan ik mijn school afmaken en dan kan ik tonen, vertrekken naar Amerika terwijl ik mijn gastgezin al ken, zeg maar. Die Breuken is jonger Ja, als Stig. Hoe oud is hij? 15. 15. Wat duidt hij voor opleiding? Dat ook af. Duidt ook HAVO. Vindt hij dat ook leuk, met de ganse familie op de bank te zitten en nog eens een filmpje te kijken? Ja, steeds minder merk ik. Ja, steeds minder toes. Steeds meer met de kameraden paard. Maar is dat ook iemand die zich happy voelt in het... Ja, die voelt zich ook overal happy, maar of die ooit zo'n traject aangaat, ja, dat weet ik niet. Dat geloof ik ook niet. Geloof ik niet. Ja, dat is meer avontuurlijk. Oké. Dus Vindt ze dat prettig dat die elders zich dat wel heel nadrukkelijk hebben meegegeven? Want toch gewoon ik vermoed dat je altijd veel dingen als gezin hebt gedaan. Ja. Anders vinden de kinderen dat ook niet leuk, dat soort filmovertjes. Ja. Hè? Nee, Is dat een belangrijk iets wat ze van die papa en Ja. mama's meegekregen? Ja, we zijn wel altijd gewoon een gezin geweest en we gingen altijd gewoon dingen doen. En dan is het ook wel eens leuk om gewoon toe te zitten samen. Wat verwacht ze ervan? Ja. Van Amerika? Ik probeer niet te veel verwachtingen te hebben. Ik laat het gewoon een beetje op me afkomen en dan zie ik het dan wel. En als ik geen verwachtingen heb, kan het alleen maar beter zien. Wat verwacht je ervan? Een jaar. Ja, dat is moeilijk om dat te zeggen. Maar ik denk als dat moment van vertrek aanbreekt, dat ze dan pas echt gaan bedenken van, hier, moeten ze dadelijk echt weg. Ja, nu zitten we er nog niet zo mee.
Het is nog een maand. Het is nog ruim een maandje, ja. Wie zal er het meeste moeite mee hebben? Pap of mam? Ik denk mam. Ja? Ja, ik denk het wel, ja. Ja, Ja. ik heb daar ook zeker moeite mee. Maar ik denk dat mam Monique meer moeite zal hebben. Hoe goed je dat oplossen? Skypen. Ja? Maar ook wel niet te veel skypen, want dan blijft het contact en ja, te nauw in stand. Hè. En wat ze zeggen is, dat zeker in de beginperiode, dan moest je meer ruimte nemen. En echt door integreren. Ja. Door die in de weg zijn te vingen. Ja. Dus dan moet je ze in het begin toch wel even de Even ruimte loslaten, geven. ja. Ja. En Ja. ook echt van de Skype afblijven. Is mama Monique ervan doordrongen ook? Hebben ze dat duidelijk gemaakt van mam, dat moest in het begin wel even Ja, chillen? dat weet ja? hij wel. Ja, dat weten we wel. Heeft ze die hoeswerk al gemaakt voor wat betreft dat land? Over wie de verhoudingen doorzien? Ja. Ja? Ja, we zijn ook bezig met de visum. Morgen naar Wat? Amsterdam, naar het consulaat. Best nog niet rond. Nee, Ja. Je moest natuurlijk ook eerst weten of ze geslaagd worden. Ook, maar dat visum dat wordt pas echt op het allerlaatste moment geregeld. De organisatie in Nederland, ja, die regelt het pas op het allerlaatste moment. En daar hebben we nu morgen een afspraak voor. Ja. Spannend. Ja, dan moet het persoonlijk voor naar het consulaat toe. En dan krijg je een interview. En Maar- op basis daarvan wordt dan beoordeeld of ze voor een jaar een visum krijgt. Maar dat kent zich wel. Ja, Moet die daar ben ik moeilijk niet zo komen. bang voor. Nee. Want volgens mij ben ik niet avontuurlijk, maar ook niet op het muntje gevallen volgens mij. Hè? Nee, dat En wat ik nou aan die stem huur, heeft dat nog iets met een feestje te maken? Of, Je was kermis geweest. Ja, kermis is net afgelopen. kermis in Kessel. Ja. De stem is een beetje kwijt. Seda, ontzettend veel Dankjewel. plezier. Geniet ervan. Jij het zekerlijk. Duister voorzichtig. Tuurlijk. Ja? Altijd. Ja, druk op. Wilfred. Ja. Bedankt voor de gastvrijheid. Ja. Ik vond het echt leuk om even te huren van wie dat dan ook heet. En ik heb er vertrouwen in. Ja, dat heb je ook wel.